Ja. Ik ben Johan Veenstra en mijn vak voor boeken. Dat is een hele serie geheime dagboeken van de Zeeuwse schrijver en dichter Hans Barre. Dat gaat over zijn leven. Hij schrijft heel open over alles wat hij beleefd heeft als jongen in Zeeland voor de oorlog. En dat zijn vader fout was in de oorlog. En dat hij later naar Parijs ging te wonen en van daaruit recensent worden voor de provinciale Zeeuwse Courant. En zijn leven in Parijs. Moet ik ook wat horen? Ja, doe maar, hè? Nou, mijn favoriete boek, dat is Naschoot de Hond van Johan Veenstra. Dat is een boek dat gaat over een ding die ik vroeger zelf ook meegemaakt had. En dat geeft altijd wat herkenning. Nou. Simandromi, prašukar, prašukar, da prašukar, stari lulu, ja daj ba.